as small as it is, significantly improves accessibility. Het is 11 jaar geleden dat er voor het laatste nefrologie-congres op ons eiland was. En dat is nu terug. En het is een groot internationaal congres met heel veel internationale sprekers, maar ook heel veel bezoekers van het buitenland. En dat maakt eigenlijk gewoon het heel bijzonder. Dat we gewoon heel veel kennis en ervaring hier naar het eiland toe halen. Ook om anderen van het eiland heel veel informatie te geven. Uiteindelijk gaat het over kennis delen en leren van elkaar om te zorgen dat je nog betere zorg kunt geven voor onze mensen. En dat doen we hiermee. En ik ben heel trots dat het ons team gelukt is om dit voor elkaar te krijgen. In primeiro lugar, me quero felicitar una organização de nefrólogos de Aruba, com o tremendo congresso que nós organizar. Depois de tanto anos que nós não podemos fazer congresso, que por fim nós podemos realizar essa aqui a trove na Aruba. Qualquer congresso de nível, maneira essa aqui está, com autoridade mundialmente reconhecida, vem a Aruba para dar uma charla, para dar um tour de nós, e oportunidade para re-evaluar onde nós estamos para diagnosticar terapia para os pacientes na Aruba, é algo que nós me está sumamente orgulhoso. A organização aqui está de tour nefrólogo que trabalha na Aruba, é uma de Hospital Hauha e é uma de IMSAM na San Nicolás. Então aqui está uma maneira que mostra com cooperação entre os dois institutos por dar fruto também para os pacientes. Me por visa que essa aqui está algo que nos mestres seguir o rumbo aqui para sobre não somente o direto tratamento de paciente, mas também o progresso científico que nós está fazendo, nós está contribuindo na tour e tratamento de nós gente para sobre o Caribe, o problema de riñón está hopi grande. Nós está em top 10 do mundo e eigenlijk zijn mensen daar een vergüenza sobre hopi die zaken está coisa que nós por evitar. Wat heel bijzonder is dat dit congres georganiseerd wordt door ONA, het verband van Arubaanse nefrologen. En zij werken zowel bij het ziekenhuis, het Horatio Rubo Hospitaal, als bij IMSAM. En samen hebben ze een heel interessant programma met elkaar gezet over preventie, over hoge bloeddruk. En morgen bijvoorbeeld de hele dag over de niertransplantaties. En het is vandaag, of eigenlijk deze week, 20 jaar geleden, dat we de eerste niertransplantatie voor een Arubaanse patiënt hebben gedaan in het buitenland, transatlantisch. En daarna hebben we dat heel veel verder ontwikkeld en hebben we uiteindelijk heel veel mensen heel goed kunnen helpen. En dat maakt denk ik het wel heel speciaal, dat we deze kennis die we toen hebben opgedaan hebben kunnen verbeteren en ook nu in deze dagen met heel veel mensen delen en bespreken. Het maakt mij in ieder geval als directeur ontzettend trots. Zo, muito orgulhoso para mijn team, die nefrologica e idealistas.